Goeie. Welkom bij Omroep Friesland, met een nieuw programma van Omroep Friesland dat het heet Gewest Friesland. Hoewel, nee, het gaat over oude dingen. Het gaat over de Friese reportages die uitgestuurd binnen van gewest tot gewest. Van gewest tot gewest, dat was een programma van eerst de NTS, toen de NOS, later de NPS. En dat is nu in handen van de NTR. En die NTR had zijn van, nou let dat nou maar eens zien wat wij in al die jaren dienen hebben. En al die jaren, dan beginnen we in 1964 en dat eindigt in ongeveer 2003, 2004 dat het programma van gewest tot gewest bestiert. De man die, en daaruit sturen we wij al die uitsturingen uit het huis van Johan van der Zee. Want hij had zijn eigenlijk hele leven deel uitmaken van de redactie van gewest tot gewest. Net in 1964, maar Johan, 1968 bist u ongeveer bij van gewest tot gewest. Ja, in 1968 ben ik begonnen. In april 1968 ben ik naar de NTS gegaan van de NRU. Want ik werkte bij de Friese uitsturing van de Rono. Van de NRU naar de NTS. Haast hetzelfde bedrijf. Dus ik hoorde me net te verhoren. Ik bleef bij dezelfde personeelszaken zitten. Ja, maar je hebt bij de Rono radio in de banners kwam. Ja. Maar toen was naar de televisie dat we iets... Ja. Nou ja, ik geef jou die radio-dingen. En dat wie ik nogal... Ja, dat wie net zo leuk op een pad bij de Rono. Daar wie nog wat ruzies en dingen. Doet er een advertentiekamer, toen dacht ik, nou, daar wil ik wel heen. Daar had ik een Iro-dien. Ik ga er eerst wat bedanken, want ik ben hier skreun op die advertentie en ik mocht komen. En had ik een heel schoft in een wachtkamer zitten en toen kwam ik bij dezelfde personeelschef als bij de NRU. En die zei, wij kennen u en we zijn in tijdnood, waarom wilt u naar de televisie? Nou, ik zei, ja, goh, ik kan over jou die radio dienen en ik wil wel wat oors. Dan kunt u nu wel weer gaan. Dus er weer een merkwaardige sollicitatie van, ik denk 4 minuten. En toen waar ik letter vregen voor een screentest. Daar waar ik vregen om in studio Irene, dat weer het liedje, waar de televisie begonnen is, in Bussum te komen. En daar zei de portier, er is hier helemaal geen auditie. Toen bleek dat ze een verkeerd adres opschreven. Toen moest ik in studio, een andere studio wijzen. En dat je echt heel raar en... Toen kreeg ik letterlijk een briefje dat ik onom weer. En toen gingen we nog nergens over praten. Ik denk, dit liep het mij net goed aan. En ik kreeg bij de Rono allerhande beloftes dat ik kon dat programma-leider worden. Dus ik denk, ik bedank je voor. Maar dat programma-leider, die had ik nooit west. Ik had nooit een programma-leider west bij de Rono. En die ruzies daar, die in echt wat tro. En op een bepaald moment, toen kwam een van de commissie, die van gewest tot gewest begeleerde in Friesland, Pieter van der Mark, deputaire. Die zei, denk je jou nog wel eens om van gewest tot gewest? Ik zei, ja, dat denk ik nog wel eens om. Nou, jou zou nog altijd solliciteren kunnen. Dat had ik door die in. En toen ben ik gewoon om. En dat was in 1968. Dat was in 1968. Ja, we gaan eerst even waarom naar 1964, want toen begon van gewest tot gewest in januari. En een van de allereerste reportages die vanuit Friesland uitgestuurd werd, die speelt in Snits. In Sneek, daar staat een huis. Een mooi huis, een gastvrij huis. U spreekt met Sint-Antonius ziekenhuis in Sneek. Ik zal u even doorverbinden met de zuster van de opname. Die opname geschiet in het doktershuis. En het is onder andere daarin dat het Sint-Antonius ziekenhuis zich van anderen onderscheidt. De specialisten hier hebben geen praktijk aan huis. Ze hebben in dit gebouw hun spreekkamer en onderzoekruimten. Elke patiënt komt eerst in dit doktershuis voor onderzoek voordat hij naar de afdeling gaat. Maar laten we een van de specialisten zelf het woord geven. We zijn hier dus in een van de kamers van het doktershuis, de onderzoekruimte waar dus alle patiënten kunnen worden onderzocht. Zoals wij hier dus alle zo'n eigen kamer hebben. Dat heeft het grote voordeel dat wij dus onmiddellijk onze patiënten kunnen verwijzen naar andere specialisten voor consult. En de gehele onderzoek en behandeling kan dus in de kortst mogelijke tijd worden afgewerkt. Bovendien beschik ik hier over de aanwezigheid van een laboratorium, waar ik dus direct mijn urine- en bloedonderzoeken kan laten verrichten. En bovendien is hier dan nog naast een apotheek, waar ik kan overleggen over de medicatie die ik in wil stellen.
Verder is er gelegenheid voor de ziekenhuispatiënten om hier onderzocht te worden. Ik hoef mij dus maar te melden bij ons zo prachtige communicatiesysteem, de telecommunicatie, die mij onmiddellijk in staat stelt om mijn patiënt te laten komen en in de kortst mogelijke tijd hier te krijgen. Het telecommunicatiesysteem is een geweldige verbetering gebleken, omdat dat dus een veel efficiëntere communicatie mogelijk maakt. Met zuster Rosela, wat is er van uw dienst? Ja, zuster Rosela, ik wil graag een glaasje limonade hebben. Ik zal een limonade voor u bestellen, hoor. Dank u wel. Zuster, hier. Ja, zuster. Op kamer 406 wil mevrouw van bed 1 graag een glaasje limonade. Zuster Rosela, stap in de toe gaan. Dank u wel, hoor. Mevrouw, de limonade wordt gebracht, hoor. Dank u wel. Tot de dienst. U hebt om limonade gevraagd? Alsjeblieft. Dank u wel. Het is toch wel fantastisch dat het allemaal zomaar gaat. Ik druk op dit knopje en dan weet de zuster in de centrale, daar, dat ik haar geroepen heb. Ik zie dan een groen lampje branden en weet dat ik dan met de zuster kan praten. Deze zuster die geeft dan de boodschap gelijk aan een verpleegster door. En dat geeft natuurlijk een enorme tijdsbesparing. Dit is een microfoontje wat in verbinding staat met deze 4 knopjes waarop ik elk willekeurig radiostation kan zoeken. En dat is natuurlijk erg prettig. Wij zijn allemaal erg blij met dit systeem, want we hebben er ontzettend veel plezier van. Bijzonder in dit ziekenhuis is ook het systeem van de beddencentrale. Zodra een patiënt ontslagen is, gaat het bed hier naartoe om verschoond te worden. Dat gaat snel en grondig en 100 bedden per week is geen bezwaar. Het Sint-Antonius ziekenhuis met zijn ver doorgevoerde centralisatie op elk terrein is zaterdagsmorgens na aanvraag voor het publiek te bezichtigen. En niet alleen uit ons land, maar ook uit het buitenland is er grote belangstelling, met name voor het centrale communicatiesysteem. Van een tekort aan verpleegsters is in dit ziekenhuis geen sprake en dat is begrijpelijk. Ik ben leerling-verpleegster in het Sint-Antonius ziekenhuis. Ik werk momenteel op de beddencentrale, dat is erg leuk. En als ik straks naar mijn kamer ga, dan ga ik naar het verpleegstershuis. Dat is 5 minuten lopen van het ziekenhuis. Dan ben je er meteen even uit. En je loopt gezellig buiten. Je ziet wat mensen. Je hebt wat frisse lucht om je heen. En dan kom je op je kamer. Iedere verpleegster heeft ook een eigen kamer met een zitje en een gezellig bureautje en een bed. En alles wat je maar wensen kunt. Boeken om te studeren en je kunt wat gitaar spelen. En wil je beneden gezellig met elkaar zijn, nou, dan ga je naar de zitkamer, de grote recreatiekamer. Daar kun je van alles doen. Televisie kijken bijvoorbeeld. Of piano spelen, pingpongen. En we eten er ook en we drinken er thee. En zelfs de lessen worden ook in het verpleeghuis gegeven. We hebben een groot praktijklokaal en allemaal theorielokalen. Enfin, het is heerlijk om hier verpleegster te zijn. Met zuster Rosela, wat is er van uw dienst? Ik zal zuster ook horen. Ons hier 11 februari 1964 het Antonius ziekenhuis in Snits. Heel moderniseerd doe. Maar dan praten we zelfs over 1964. We zien nog heel oors in de zwaar gewoon. Maar wie dat dan, dat soort onderwerpen, wat ze iets maken, gewoon wat vertellen over zijn bedrijf, zijn ziekenhuis? Ja, dat denk ik wel. Ik ga dat net meemaken, want ik weet wel dat er verteld werd toch collega's die er van het begin al aan zitten, dat ze net eens interviews maken mochten. Dat wien wel van Grut of 2 journalisten winnen en verder winnen dat vrienden van de baas, zeg maar, van de hoofdredacteur. En dat winnen je journalisten. Maar de meesten die het voorkwamen, die moesten maar zelf vertellen wat ze vertellen wonen. Dus er waren hun niet vregen. Het ontstond weer echt. Er waren klagen vanuit de provincie dat de televisie nooit in de provincie kwam. Er kwamen een heel soort brieven met de leiding van de NTS. Van waarom kom je hier nooit? Nou, dan zijn ze, ja, het is te 4 voort. En het weer film, moest ontwikkelen worden. Nou, toen hadden ze dan maar daar een apart programma van maken. En toen hadden ze de adjunct, de hoofdredacteur van het journaal, Roel Rensen. Die is hoofdredacteur geworden van Gewest tot Gewest.
En ja, je mocht net hoofdredacteur naar Broeke, want er was maar 1 hoofdredacteur bij de NTS en letterlijk bij de NOS. En die weer van het journaal. Nou, Rensen die had dus wat mensen om hem heen verzamelen. Er zijn 2 mensen, journalisten, 1 in het noorden en 1 in het zuiden, beneemd. En zo begon het. En die 2 collega's journalisten, zeg maar, die hadden van, ja maar jongens, wij moeten mensen toch vragen stellen. Wij moeten toch reportages maken. Dat is langzaam maar zeker is dat er gebeurt. Maar het begin, daar waar ik zo'n folkloristisch programma Oskant in Friesland, die begon zich voorstellen op redactievergaderingen. Ik altijd maar, ik heb nog iemand gevonden die nog klompen met de hand maken, nou dat soort dingen. Dus dat weer in het begin weer, kan dat wel een heel soort voor. Oké, daar komen we in de komende uitsturingen even op waarom. Ik wil even naar die eigen werk daar, want dat veroren in de ren van de jaren natuurlijk hulp wordt. Oh, ja. We sturen alles van dit programma samen trollen heen. We gaan nu even naar 1991, want Jikke Oorzinga, hotelhoudster in Snits, Ja. Hotel Oorzinga bij de Wetterpoorten. Maar die hier iets speciaals, waarom? Ja, ik kwam daar wel eens en dan scharrelen ze daar altijd zo mooi om. En dan jij dus het hele verhaal, dat is toch wel zo'n apart mensen, een apart hotel. En ze vertelde al vrij gauw dat ik daar kwam dat ze gedichten schreef. En op een bepaald moment zei ik, ken ik net eens een reportage hoe je maakt? Ja, kom maar. Jo, ik hoef net te weten wanneer, want ik ben altijd zoals ik ben. En ik verhoor me direct net om. En dan kom je maas betiert gewoon binnen en je begint te draaien. Ja, nou ja, ik ga wel zijn bij commandant. Want dat moest ze toch wel graag weten. Maar dat was haar reactie. Van, ik zit me net om je hem steuren, ik ging gewoon mijn gang. Toen hadden we een ploeg die uit Hilversum kwam. Die had in Jouren gesleept. Want we woonden maas wel om een uur of 6. Woonden we daar wezen. Want dan weer zij dwanden om... het moest niet een kleed te maken. Ze smadden zelf de ballen en ze praten met tro en ze praten met tro. En om een uur of, ik denk medisch om een uur of 1, ik het idee, we hadden wel binnen. En dat gebeurde bij haast nooit, want meestal wie het was een reportage die, ik denk 10 minuten horen, wie is 2 dagen aan de gang. Maar dit ging zo vlot en zo makkelijk. Dus toen ben ik ophouden. Ik zei, nou, we had. En het werd heel makkelijk te monteren. Het resultaat zo hem nou. Jikke Oorzinga in 1991. Hoe laat begint u? Ik begin iedere morgen in ieder geval winters en zomers door 6 uur. Geen gasten, al wel gasten, er is altijd wel wat te doen. Ik maak me ook nooit druk. En ik heb een heerlijk leven. Ik woon hier op een mooi hoekje. Het is mijn bejaardenhuis. Ik leef heel vrij. Ja, het is uw bejaardenhuis, zegt u, maar Ja. dit is natuurlijk niet het leven van een bejaarde. Ja, daar moet ik een offer voor brengen. Het mooiste hoekje van Sneek. Ik woon hier van 1911 af. Wat moet je nou nog? Het is toch zo? Maar je bent wel horeca of je bent het niet, hoor. Het is het zwaarste vak wat er is. Wat? Het zwaarste vak is het. Nou, dat hebben wij al gezegd. Absoluut. Hoor. Ja. En de boeren, dat is nou allemaal anders dan vroeger. Maar een boer en horeca kon je gelijk stellen. Ja, het is ontzettend zwaar. En dan nog eens wat u allemaal doet. Je moet er nou. helemaal liefde voor hebben. Ja, ja. En je moet jezelf wegschakelen, je leeft voor mensen. Ja, maar uw zoon ook. Die zou er ook goed Ja, voor, hoor. Die moet wel naast me staan. Ik heb ook nog een dochter, die heeft nog een klein beetje vakantie. Maar dan komen er straks 4 meisjes weer en die gaan weer aan het werk. Mijn ouders zijn hier in 1911 gekomen. En mijn vader is een autobedrijf, die had het grootste vaartautobedrijf van het noorden hier. En ik heb een gedicht van oude vaart, dat ben ik zelf. Prachtig. Ja. Moet ik het even voorlezen? Ja. Ja? Ja. Kom maar aan. Wat? Kom maar aan. Ze heeft een gedicht, dat gaat ze voorlezen. Nee, dat vind ik niet zo leuk. 85 jaar.
Dat is in 86 geweest. Oude Ford van 80. Je doet het nog goed. Niet afgesteld, mag niet meer in drukke verkeer. Voor herkeuring waar je niet naartoe moet, word je van de weg geplukt. Met ijsfeesten en optochten gaat het nog goed. De carrosserie nog goed. Het chassis wordt minder. Kilometerstand nooit bijgehouden. Geleefd in deze eeuw met al zijn vernieuwingen. Aangepast bij al de andere en nieuwere modellen. Die jou opvolgden. Met lichter materiaal en uitvoering. Met en zonder fouten. Jou ben ik dankbaar dat ik zo sterk was. Mooi, hè? Mooi, hoor. Mooi, hoor. Mag je wel hebben. Ja, heel erg leuk. Ik dicht heel veel, hoor. Mag ik er ook Heb je een dit mee? zelf gedaan? Mag ik er nog een mee? Ook Je een mag mee? nog wel een hebben, ja. Van 1960 tot 1986. Die oude Ford, dat bent u zelf, hè? Dat ben ik. Ja, Ben ik. Is dat zo? dat vind ik heel goed. Dit is een kamer met... Twee met personen, douche. met een douche. Wat voor zo'n oude troep kan je hier heel wel van bergen. Je merkt ze niet eens. Nou, er staat de dependance ook nog even in. En die niet wel, die gaat met de verder. Ze kan alleen maar spijt hebben voor 30 gulden niet. 30 gulden? Ja, 30,50. Ik wil het nooit meer duur worden, jouw troep. Ik zeg altijd, je bent niet verplicht om met mij te slapen. Heb je toch veel te zeggen? Niet? Maar u komt regelmatig ook hierboven? Regelmatig niet. Mijn dochter houdt het heel goed bij, dat het schoon is. Maar ik houd wel in de gaten. Alles, dat weet u. Gaat niks zo bij mij voorbij. Wanneer rust u? Nou, als ik zit te praten. Nou, rust ik ook. Is toch zo? Een mens kan toch zijn eigen leven en zijn eigen lichaam kan niet erin stellen. Ik heb ook overal tijd voor. 5 minutes? Yes, all right. Good. Bye-bye. Denkt u wel eens aan om te gaan rusten, bejaardencentrum? Nee, nee. Want in een bejaardencentrum, wat noemt u rusten in een bejaardencentrum? Je hebt een kamer, die richten ze mooi van je in. Veel te grote kloostertafel, één grote stoel waar je zitten kan. Ledikantje in een hoek. Morgens moet je moet morgens van het bed af. Ga in het stoeltje zitten. Krijg een badje met eten voorgeschoteld. Dan moet je of op die stoel blijven zitten of je gaat in zo'n bejaardenhuis lopen. Ga je die bejaarden nog eens nalopen? Of je gaat die tuin in wandelen. Kan je hier toch ook allemaal doen? Je kunt er niet een hele dag op je stoel zitten bij zo'n dood. Ken niet. Dit is veel beter. Dit is echt mijn bejaardenhuis. Het is niet een grapje. Maar ik ga nooit s'avonds zeggen, ik was die mijn zoon, dan ga ik even achterover. Dan ga ik even achterover zitten in een stoel of zo. Maar ik kom altijd 1 uur of 2 met sluiten weer bij hem. Sluiten we de boel af, ik maak de kast op. Ik zie wat ik andere morgens doen moet. Dat maak ik af. Maar u zei gisteren, vannacht was het, uur of 3? Ja, al 3. Ik ben vanavond, stond het aardig vol afwassen gisteravond. Dat heb ik allemaal eerst maar afgewassen. Want als straks die meisjes komen, staat die boel er niet meer. Dat vind En ik vanochtend niet erg. 5 uur, maar bent u dan nu niet moe? Nee, ik ben toch niet moe. Ik ben toch niet moe. Ik was zo nooit moe, had ik maar geniet. Ja, Johan. Kijk even wat camera of dat is. Tuut, tuut, tuut. Leg ik er ook wel eens af voor. Het is nu 10 uur en het ontbijt staat er nog steeds, hè? Ja, dat staat om 12 uur of nog wel eens. Nog gaan die meisjes, roep ik direct, gaan we koffie drinken. Maar u bent er nog niet aan toegekomen. Nee. Het geeft niks. En koffie en thee staat er ook wel eens zo lang. Vind ik ook niet erg. Ja, ik vind alles niet erg. Maar dat gaat iedere dag zo.
zo druk? Wij hebben ook wel eens 2 gasten, ook wel eens 1, dan is het heel anders. Maar het loopt hier dan ook altijd zo'n beetje, dus net als een mannetje. Er komen andere mensen, er komt een man die komt morgen speciaal op de krant. Zitten we ook even praten, zitten we Sneek even door te praten. Je hebt hier altijd menselijk contact. Maar een goed hotel betekent aandacht voor mensen. Wat zegt u? Een goed hotel betekent aandacht voor mensen. Natuurlijk. Je moet je mensen bezien. Ik heb ook wel eens mensen en denk ik, die neem ik niet. Neem ik niet. Dat zegt u ook dan? Dat zeg ik ook wel eerlijk. Ja. Dat kunt u ook zien? Ja, je kunt het zien. Je kan alle mensen beoordelen, zodat ze binnenkomen. Er stapt een auto en er stapt een man uit, komt binnen. Heb ik die vrouw ook wel gezien, denk ik. Nou, dat wordt hem niet. Dan komt hij voor het buffet, zegt, heb je een kamer? Dan zeg ik 1 persoon. Dan zegt hij, nee, mijn vrouw is er ook bij. Nou, ik zeg, goed, ik heb een 2-persoonskamer. Dan heb ik in mijn hoofd al, dan denk ik, die moeten die kamer hebben. Ja, het beste wat voor hun. En dan, nou, ik zeg, dat is goed, 2 personen. Dat zeg ik op een manier, nou, dat is goed. Dus ik dwing hem om nog wat te zeggen. Ja, maar dan zegt hij, dat gaat zomaar niet. Ik moet die kamer eerst zien. Ik zeg, ik heb uw vrouw ook nog niet gezien. Ja, fijn hoor. Kom maar, hier zit ik wel. Oh, zo wel. Ja, staat hier zo. 3 koffie. 3 koffie. 3 dames? Ja hoor, ja, komt er nog in. Ja. Wiedersehen. Wiedersehen. Zakje brood mee. Nou, mag het allemaal meenemen. Die groep die blijft nog. Ja? Die groep die blijft nog. We hebben dat gisteren ook... Nee, die blijven tot de 12. 12 dagen blijven die. Maar die moeten die weer... Die verschonen gedaan, maar niet. En 8 is ook weg. 8 is ook weg. En 10 is ook weg. En ik moet... Johan, moest even komen. Die winkel is weg. Kamer 3 is weg. Wat is 4 ook weg? 4, dat is ook wel eens. 5, je moet even zien. Nee, 4 blijft. 4 blijft. 5. 10 gaat weg. 10 gaat weg. 4 blijft. 5. 5 weet ik niet. Je weet je niet. 7. 7, die zal weggaan. Je blijft heen om af te halen de tafels en ik ga straks wel mee afdrogen. Ja? Nou, ik sta weer een kost aan het boven. Ja, dan kom. Ben je meer in dit huis? Ja, eerst wel. Eerst in dit huis. Ja. Die lees ik ook nog even voor, want het is een hele mooie. Levensvreugd. Een zware taak. Vallen en opstaan en telkens weer doorgaan. Nooit denken het gaat niet. Sterk en volhardend. Vrij in je mening, ronduit in je recht. En valt het soms tegen, uitzichtloos je taak. Ga nooit zitten tobben, dan kom je er niet. En telkens als de zon weer schijnt, na moeilijke dagen en nachten, dan zal, als het weer beter gaat, afstand van wat is geweest. Nieuw beginnen is het weer feest. Kijk je alles wel weer aan. Beide benen op de grond, als je maar weer stevig staat. Als je de goede weg inslaat, rustig blijven, rustig denken. Hoofd steeds koel en dankbaar leven. In de tijd die je nog rest, dat is leven op zijn best. Ons af hier deze van het gewest tot gewest reportage uit jongen in 91 uur Jikke Oorzinga. En er is vanzelfs een heel soort meer oer maken. Omroep Friesland had er nog wel eens een documentaire over, maar dit wou je hem net onthouden. Zat we hem al die dingen die oer Friesland uitstuurd binnen in van gewest net onthouden willen in het programma Gewest Friesland. Het is de tak en weekend weer.